mag een album gaan maken met je grootste hits. Het is een geweldige kans, lijkt me. Ik mocht een album maken met mijn grootste hits. Ik heb een hitmedley op de album staan die overtreft mijn eigen voorstellingsvermogen. Zo mooi. En we hebben ook een remake gemaakt van Meisje Meisje. Niet omdat we dat liedje niet leuk vonden, maar omdat het een beetje om in het album te laten passen bij de rest van de liedjes, hebben we het iets meer country getint gedaan. Steelgitaar, chocolate gitaar, heel mooi geworden. Maar er staan 4 gloednieuwe nummers op, dus dat belooft iets. Wanneer komt het uit? Ik geloof eind november, hè? Eind november hoop ik dat hij klaar is. Ik sprak net nog met de producer, Edwin Hoevelaak, en Edwin zei iets van, er zijn al 4 nummers helemaal uitgemixt, helemaal klaar. Dus we zitten al bijna halverwege. Dus het is te hopen dat we zo eind november een mooi feestje hebben met een leuke presentatie.